Goedenavond, het is zaterdag 21 september en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Gewapend met borstels en sponsen stonden oud-mariniers vanmorgen op de boulevard in Vlissingen om het standbeeld van Michiel de Ruiter eens goed schoon te maken. Dit deden ze vanwege het 50-jarig bestaan van de Zeeuwse afdeling van het Contact Oud en Actief Dienende Mariniers. Wij wilden een ludieke actie doen en Michiel de Ruiter is de oprichter van het Corps Mariniers. En we hebben zijn standbeeld hier staan en ja goed, waarom zou je dan niet zoiets doen? Het hoofd van Michiel fungeert ook tot onvrede van velen als druk bezocht vogeltoilet. De gemeente Vlissingen maakt daarom regelmatig schoon. En dat is, zo merken de mariniers, geen ondankbare klus. Het is heel moeilijk schoon te krijgen. Het is een beetje hardnekkig. Maar ja, we krijgen het wel voor elkaar. Duurt even, maar... Wat vindt u er nou van om Michiel te poetsen? Ja, dat is een eer. Waarom? Ja, dat is toch de vader van het korps. Zo'n man heeft dan toch een bepaald gedachtegoed achtergelaten. En ja, dan is het mooi om daaraan te mogen werken. Na de poetsbeurt mochten de heren ontspannen en verder gaan met het vieren van een jubileum. Hier zijn we dus op dat wat oudere gedeelte. En zoals u ziet zijn overal stenen weggehaald. Zo'n kaalslag, zo noem ik het. Het is of er een bos bomen is omgehakt. Het speelt op het hele eiland Schouwen-Duiven, want dit is het beleid. Niet betalen, grafsteen weg. En dan zie je dat het verre nageslacht eigenlijk die hoge bedragen, maar dat zijn ze, niet meer willen betalen. De gemeente laat in een schriftelijke reactie weten de stenen alleen weg te halen wanneer dit juridisch kan. Dus bij een algemeen graf is dat na het vervallen van grafrechten of gebruiksrecht. Maar het weghalen zou ook veiliger zijn, wordt gezegd. Er is ook wel aangevoerd dat de een op de ander kan vallen. Nou, dat is een heel klein kansje. En bovendien, de onderhoudsmensen van deze begraafplaats, die hebben allemaal gereedschap. Die kunnen dat met een kleine moeite even rechtzetten. Hij heeft een online petitie opgezet voor het behoud van de grafstenen, omdat hij er in het afgelopen jaar zo'n 100 heeft zien verdwijnen. Terwijl, volgens GroenLinks-raadslid Jet van Gent, de stenen gewoon kunnen blijven liggen en staan, want er is helemaal geen ruimtegebrek. Als je kijkt naar deze begraafplaats, we hebben die ruimte niet nodig, want hier aan de overkant is een splinternieuwe begraafplaats waar we nog 100 jaar vooruit kunnen. Meer dan 170 mensen hebben de petitie inmiddels ondertekend. Wanneer Moeilijker de handtekeningen gaat aanbieden is nog onduidelijk. Hij overweegt dat te doen tijdens een informatieavond van de gemeente op 30 september. Als de ouderen niet naar Jazz by the Sea komen, brengen we Jazz by the Sea naar de ouderen. Dag brassband Time Out uit Tilburg. Het resultaat, de voetjes gingen van de vloer bij zorgcentrum Simnia in Domburg. Vond u het goede muziek? Ja, ik heb vroeger goed kunnen dansen. Vooral swingen. Dat was... Ik heb gezien dat u het nog niet verleerd bent. Nee, maar mijn benen ben niks meer. Wij komen hier al voor de 11e keer bij Jazz by the Sea. En we kregen te horen dat er eigenlijk nog nooit hier in het verzorgingstehuis ook live muziek was tijdens Jazz by the Sea. Nou, wij hebben vorig jaar een keer in Amersfoort gespeeld in het verzorgingstehuis. En dat was ons heel erg goed bevallen. En ja, dus we moeten het gewoon oppakken. Wat vindt u er nou van dat ze bij u hier langskomen? Dat is heel fijn. Want ik zou niet naar het dorp gaan, dat is veel te druk eigenlijk. Vooral met een rollator kun je niet door. Dus ik ben heel dankbaar dat hij hier is geweest. En je ziet er gewoon dat mensen genieten, ieder op de eigen manier. De ene beweegt spontaan, de andere is heel rustig en bedeesd. Ja, het is gewoon hartstikke mooi. Tot en met zondag staat Domburg nog in teken van Jazz by the Sea. En voor een verslag van de opening van het festival kunt u maandag kijken naar het evenement van de week na Zeeland Nu. Hoek tegen Goes is de allereerste Zeeuwse derby in de derde divisie ooit. Goes denkt hier na 9 minuten op 0-1 te komen, maar de inzet van Schalkwijk wordt onterecht afgekeurd vanwege buitenspel. Hoek neemt de aanval over. De paas van Impens op Constantia. Die gaat voorbij Brian Mulmeester en schiet Hoek op een 1-0 voorsprong na 11 minuten. Jonathan Constantia, deze week vader geworden. Na 25 minuten moet Goes verder met 10 man, omdat Sheriff Tofik hier de doorgebroken Jonathan Constantia tegenhoudt.
Toffie krijgt rood van scheidsrechter Kuintjes uit Brakel. Toch speelt Goes geen slechte wedstrijd, maar vlak voor rust komt Hoek op een 2-0 voorsprong. Door Alexander Embrechts, de verdediger. Na rust een totaal ander spelbeeld. Hier gaat Erwin Fransen op snelheid voorbij Manohua. De voorzet is perfect op maat voor Ruben de Jager. En na 54 minuten 3-0 voor Hoek. De wedstrijd is dan gespeeld. Hoek gaat door. Dit is Impens. Nu staat Fransen zelf vrij en schiet hij de 4-0 binnen. Goes moet oppassen dat het geen afstraffing wordt. Hier wordt Fransen tegengehouden door Tim de Winter en die heeft al geel. En de Winter krijgt zijn tweede gele kaart, dus een rode kaart. Goes verder met 9 man en de bal gaat ook nog eens op de stip. Achter de bal aanvoerder Rick Impens en hij zet Hoek op een 5-0 voorsprong. Hier is opnieuw Impens. Nu wordt hij neergehaald door Job Dekker en ook nu gaat de bal weer op de stip. En is het Robin Nelis, de nieuwe Belgische spits van Hoek, die voor 6-0 tekent. 10 minuten voor tijd gebeurt dat. Ook Goes krijgt nog een strafschop in de laatste seconde van de wedstrijd als de vlieger wordt neergehaald. Daniel Wissel benut het buitenkansje met wat geluk. Hij bepaalt de eindstand op 6-1. Hoek wint overtuigend. Goes opnieuw zonder punten. Daniel Wissel brengt de stand op. Een stralende nazomerdag vandaag met volop blauwe luchten en temperaturen ruim boven de 20 graden. We zien ook op de satellieten dat er volop ruimte was voor de zon vandaag. En ook vanavond en vannacht is het compleet helder, nauwelijks bewolking. Maar door een zuidoostelijke stroming zijn we in wat warmere lucht terechtgekomen. Dus het koelt niet meer zoveel af als de afgelopen nachten. De minimumtemperatuur varieert tussen de 13 en 17 graden komende nacht. Morgen opnieuw een warme dag met temperaturen van 24 graden ongeveer. Een zonnige start ook daarbij, maar later in de middag zien we de bewolking al geleidelijk toenemen. En aan het eind van de middag en in het begin van de avond gaat er dan hier en daar een enkele bui vallen. Er kan ook wat onweer bij zitten en daarbij een zuidoostelijke wind. Maandag begint de herfst en dat gaan we merken. Het wordt een stuk wisselvalliger en de temperaturen gaan naar beneden. En tot zover. Hierna ben ik bij u terug met het weekoverzicht, dus graag tot straks. En anders nog een fijne avond.